Het is een heel voetbalelftal plus één reserve bij elkaar. En maandenlang hebben ze samen getraind in de buik van hun moeder. Of ze later ook echt gaan voetballen, dat moeten we natuurlijk even afwachten. Maar ze hebben wel allemaal samen met hun moeders getraind tijdens een zwangerschapsgym. Een groep van 12 zwangere vrouwen die allemaal een jongetje in hun buik blijken te hebben, is absoluut uniek. Ik zie veel groepen in het jaar, maar het is nog nooit gebeurd. En je ziet wel eens 11, dat je denkt van zou die laatste ook nog? Maar het is nog nooit gebeurd, het is de allereerste keer. Tot op het allerlaatst bleef het spannend, want een aantal moeders wist nog niet of het een jongetje of een meisje zou worden. Het was heel leuk inderdaad, omdat 3 het er nog niet wisten, was het elke keer als er een mailtje binnenkwam van als er iemand bevallen was of dat een jongen of meisje werd. 12 jongens in 1 klasje is dus heel uitzonderlijk. Hebben de moeders misschien iets bijzonders gedaan? Nee, niet dat ik weet. Nee, niet bewust. Nee, volgens mij is het gewoon 50% kans, hoor. Ze zeggen wel eens dat als je stamppot, bepaalde stamppot eet of zo, dat je dan een jongetje krijgt of zo. Maar, of Jeannette die heeft hier speciale dingen met ons gedaan, maar ik weet het niet wat het is geweest. Maar volgens juf Jeannette is dat onzin. Het geslacht van je kind kun je niet beïnvloeden. Er zijn heel veel fabeltjes over, hè, waardoor je misschien meer kans zou hebben op een jongetje. Maar nee, het blijven altijd nog fabeltjes. Nee, daar kan je niks aan doen. Bij de zwangere zaak zijn ze in elk geval erg gelukkig met deze 12 jongetjes. De laatste tijd werd er hier vooral beschuit met roze muisjes gegeten. In 2010 werden er heel veel meisjes geboren, dus ik was super blij dat überhaupt al 10 een jongetje zouden krijgen. Ik denk, goh, dan komt het uiteindelijk op 16-jarige leeftijd goed in de disco. Maar dat zal deze mannen nu nog een zorg zijn. Zij vallen na een flinke slok moedermelk in een diepe slaap. Wie weet, dromend over een glansrijke voetbalcarrière.